Oh, sorry. Je hoeft niet in detail te treden hoor, maar gewoon een rottijd gehad. Ja, het was niet makkelijk. Nee. Van niet meer kunnen praten, niet eens meer kunnen lopen naar praten lukt wel prima als ik niet met de mond vol tanden sta zoals nu. Dit zijn de Limburgse lintjes. Dit is hem voor normale Limburgers die net dat stapje extra zetten. Zoals Daisy Heijnen. Ze werkt hier achter me, weet van niks. Ik heb hier ook het certificaat bij me en we gaan haar verrassen. Goedemorgen. Hi Barry. Ik ben Ruud. Daisy zit daar hè? Die zit daar te werken, ja. Het probleem met de cao's. Ja. cao's altijd een probleem hè? Ja. Ze weet van niks hè? Nee, helemaal van Familie niks. is er ook al allemaal. Ja, die hebben zich achter verstopt. Echt een uitzendbureau dit hè. Kijk eens even binnenkomen. Goeiedag. Hallo. We komen over een nieuwsreportage maken over de uitzend cao's hè. Ja. Oké. Ik ga eens even verder kijken hier. Oh, allemaal. Het is aardig om te kijken hier hè. Mag ik u ook een paar vragen stellen? U werkt ook hier of niet? Ja. Ja, wie bent u? Daisy. Ja, wat vindt u van die cao's? Ja, het is mooi dat ze regelmatig wisselen voor alle flexkrachten. Oh ja, belangrijk met de uitzendbureaus. Hoe gaat het met de cijfers? Goed, Ja, targets toch of niet? die worden behaald. Het kan altijd beter, maar het gaat goed. Ja. Ja. Nou, dat was een mooi verhaal over cao's hier bij het uitzendbureau in Venlo. Mooi verhaal hè? Ja. Ging helemaal niet over cao's natuurlijk hè? Nee, ja, het is niet heel duidelijk de vraag hè? over cao's. Nee, waarvoor ben ik er denkt u? Geen idee. Weet u niet, ik overval u een beetje hè, of niet? Ja. Barry, kom er even bij, want we zijn hier vandaag namelijk voor iets heel speciaals voor u. Want deze week gaan wij mensen, normale Limburgers, een beetje in het zonnetje zetten. Oh, Ja, en u wordt vandaag, nou u ziet het, in het zonnetje gezet. ja, letterlijk. Ja. Jij hebt Daisy opgegeven. Deze is een hele bijzondere vrouw. Ja, een hele bijzondere vrouw. Deze is iemand die geeft nooit op. Ze heeft een hele zware periode gehad, door middel van een herseninfarct. Hele periode stil geweest, hele periode stilgezeten, maar altijd klaargestaan voor mensen. Op welke manier dat ze ook kon. Ze is ook heel wat kilo's afgevallen in de laatste jaren. Heeft natuurlijk te maken dat ze ook stil heeft gezeten. En daarom vind ik echt dat ze oprecht een lintje verdient. Oh, sorry. Je hoeft niet in detail te treden hoor, maar gewoon een rottijd gehad. Ja, het was niet makkelijk. Van niet meer kunnen praten, niet eens meer kunnen lopen naar praten lukt wel prima als ik niet met de mond vol tanden sta zoals nu. En Barry is niet de enige, want er zijn heel veel mensen die om u geven. Moet u eens komen kijken. Kom eens kijken. Kijk eens. Kent u ze allemaal of niet? Kent u ze allemaal? Wie zijn dat? Mijn ouders, schoonouders, dochter, partner, zeg mijn zus. Ja, ook. Oh ja. Deze heb je dubbel en dwars verdiend. Ja, even bukken. Er mag geklapt worden, dames en heren. Jawel. Ja, ik voel me heel vereerd. Het Limburgs lintje, heel eerlijk, moet ik me heel even in verdiepen wat daar... Echt waar? Wat het nou precies... Ja, ik moet wel eerlijk zijn natuurlijk. Ja. Met eerlijkheid kom je het verst. Van harte gefeliciteerd. Oh, kijk eens. Nou, top. Dit Limburgse lintje was weer een schot in de roos. Kent u iemand die ook een stapje meer zet dan de rest? Een speciaal persoon? Bel ze even op, geef ze een schouderklopje. Dat verdienen ze. Graag tot een volgende keer bij een nieuw Limburgs lintje.